Goedemorgen, lieve vriend. Welkom to Woord als Woordheid. Dit is Johnny Bergen. Vandaag, we willen wieder een ganze woord aanchecken van wat van de grote vrijheid we hebben gekregen durch den Herrn Jesus, wat den Gott geschenkt heeft, dat we kan een eeuwig leven hebben, dat we kan met hem te leven. Ons thema voor vandaag is Jesus zijn eerste en tweede kom, wo verschieden wat het zijn en wat is de Evangelie overeen. We weten in God zijn woord, dat is een boodschap van hoopning, dat God het zijn versprechen van de Messias in het König ervullen. En God heeft zijn hand te ons, aber dat is nodig dat we worden onze hand uitreiken te hem, dat we mogen zijn versprechen treden. En Jesus zijn eerste kom, als narada, habt ons door te denken dat Jezus wordt naar hemel komt als een König. En de laatste vrouw, wat doen we met deze evangelium en deze Weihnachtsboodschap vandaag? Jezus zijn eerste kom, hij kwam als Messias, om zijn Menschen te redden. Aber de Juden, ze hadden het niet ganz klar en verder onderrading. Ze talen en al als God zijn Menschen, zijn volk. En de Juden, die dachten, wanneer Jezus wordt komen, wegen de omstanden als Jezus wordt geboren, dat hij wordt komen als een koning om aan te raden van de Römer. En voor velen van de Juden, ze konden Jezus zijn ziel zijn zwak niet verstaan en wegen dat ze namen hem niet aan. En zo kon het ook zijn voor ons, dat wanneer we dat niet recht verstaan dan, en God zijn woord, woewegen Jezus gekomen is, oder wo hij gekomen is, en wo kon hij in ons leven dan komen, we worden hem ook niet aannemen. We zijn dat in Offenbarung, sehr veel versprechen, wat er worden erfüllt worden. We zijn het ganz durch het Oude Testament. Er zijn sehr veel Prophezeiungen, wat er zijn gemerkt, über 350. Een van die sagt in Jesaja Kapitel 40 in Vers 11, dat hij wordt zijn volk nodig geven zoals zijn hoort. Hij wordt zijn lamen en zijn arm nemen en hij wordt het bij zijn bras drehen. Dit is een van die. En later zei we in het Nieuwe Testament dat Jezus, hij telt zich als de Gode hoort. En dat we zijn den zijn schuld. Er zijn zoveel van zo'n dingen als dit in de Bijbel, dat wanneer we eerst de ganze Bijbel doorlezen doen, we kunnen het veel beter verstaan. Van de 350 profetieën wat er zijn 14 schichten tot de waarheid, wat we in de profetieën zijn. We horen 14 van deel. Menschen sagen, dit is niet te ons geschreven, oder dat is niet te ons geschreven. Ja, dat stimmt. Dat viele von diesen Dingen, die werden tot de Juden geschrieben, aber dat wir Schichten. Te eind wird het dan physisch gemeint, en aber dat wir erst te ons jäslich gemeint. Paulus schreibt in Timotheus, dat die alle Schrift, dat is passend, dat is nützlich an uns, en dat is gegeven durch Mannen, wat geschreven haben, durch die gedreven zijn van de Heilige Geest. En so dat is 14 tot de Juden geschreven, aber dat heeft ook een bediening te ons in den geestlichen Weg. Vouwen te zijn, hier zijn 1 Samuel Kapitel 16, Vers 1. We zijn hier zo dat Saul, die wir al nicht mehr Gott gehorsam gewas als ein König. En so Gott, hij sagt, dat een ander König aan te stellen. En dan sagt hij te Samuel, die zegt, dat hij van Jesse, van Bethlehem, heeft hij van den zijn zeens, heeft hij een König genomen. En we weten dat is fysisch gemeint, dat tijd als een König. En aber voor ons, dat is zeer nodig, wils David hij weer een van de stam, wodurch de Messias komen wird. David hij weer een van de, in de groepen wat we zijn in Matthäus en Lucas. Er zijn 3 verschillende groepen van 14, wodurch we zijn, wo Jezus gekomen is. En een van de groepen is van de
Land van Juda, oder die Gruppe van Juda, de andere zijn van de Levieten. En we weten dat Jezus, hij is de lev, wat er van Juda komt, en hij is ook een priester, wat er van de Levieten komt. En dat is sehr wichtig, dat we dat verstaan kunnen, als Jezus komt, hij komt einmal als een lev en einmal als een priester. Wanneer we denken dan aan de prophezeiung van Jezus, wir zijn sehr veel verschiedene Versprechen en Prophezeiung van Jezus. We weten dat Jezus wordt van een Jungfrau geboren in Jesaja kapitel 7 vers 14 en Mika kapitel 4 vers 2. Dat Jezus wordt het ziet geschoven van zijn ene volk in Jesaja kapitel 53. We weten dat Judas, hij wordt Jezus vertuigen in Zechariah kapitel 11 vers 12 en 13. En dat wordt verduidelijkt wieder vanzelf zijn in Psalm 118 vers 22. En wieder van Jezus zijn dood. We zijn het in Psalm kapitel 22 en Zechariah kapitel 12 vers 10. Dat antwoord wordt ons steeds neu geneld. En in 2 Mose kapitel 12, er wordt keine knelten gebroken worden van zijn Körper. Hier is al zoveel wat we zijn kunnen van Jezus zijn eerste kom en wat zijn leven wordt zijn, dat we kan deze versprechen nu, we kijken terug en we zijn het alle, en we weten dat als alle waarheid. En de waarheid van wat al passiert is de waarheid wat er nog komen wordt. We kunnen ons ganz op God zijn woord vertrouwen. So, wanneer Jezus eerst wordt naar Himmel komt, we weten dat wat God gezegd heeft, wat het wordt passieren, dat wordt passieren. Weet we, er wordt een tijd komen, wanneer de laatste boodschap wordt zijn, en de laatste gebed wordt zijn. Voor de Juden, zij hebben al voor 100 of duizenden jaren eenmaal van profetieën gehoord, wo de Messias komen wordt. En als Malachi eerst voorgemerkt wordt, van daar weer dat 400 jaar, dat we niet meer eine boodschap van een nieuwe profetie van wo de Messias wordt komen. Als Johannes de Duiper eerst kwam en reed dat hij weer daar wat uitmerken deed voor de Messias, einer wordt gedacht haben, dat de ganze volk van Israël, die worden rijden zijn, want Jezus wordt komen. En als Jezus eerst kwam, zij weer niet rijden om aan te nemen. We zijn dat Jezus had al iedere gezegd, dat ik zijn de Sien Gottes, de Juden, zij deden hem verschmieden, dat hij taal zich gelijk met God, en zij willen hem niet opnemen. En we zijn dat in Johannes 6, vers 14, als Jezus eerst had en brood gegeven voor 5000 mensen, dan werden ze rijdt om König te merken. En Jezus, hij weer niet rijdt in König te zijn, zoals zij hem willen aannemen als een König. En dat helpt ons te denken, wo zijn we dan? Wo nemen we Jezus aan? Wel we als Jezus aannemen, dat we kan onze omstanden omdraaien, en wanneer hij niet wordt onze omstanden omdraaien en alles vorig merken, zoals we worden wel, dat we zijn niet rijdt Jezus aan te nemen. Oder nemen we Jezus zoals hij is, en hij wordt ons durch onze omstanden durchhalten. Wils dat is wie Jezus wirklich is. Aber die Juden, sie haben Jesus sein Zeugnis vorbeigecheckt, wils sie Sachen von der andere Jesus. Und in ons Leben, wenn wir die Dinge nicht kann anschauen, von wer Jesus ist, werden uns Menschen wollen Jesus nicht annehmen. Wie die Bibel sagt, dass wir sollen annehmen im Glauben. Unser Fleisch, der ist sehr bereit zum Bleiben, wann er zufriedengestellt ist. Aber Jesus hat gesagt, ihr seht sind die, wat er nicht sein in Glauben. Dann ist die Frage, wat ist schwanger zum Glauben, Jesus seine erste kommen oder seine zweiten kommen. So ich al seht, dat die Wahrheit von seine erste kommen ist die Wahrheit von der zweiten. Krijgt is een huis te heeft vele nieuw, vele vensteren en vele deuren. Dat alle heeft alle met een huis te doen.
dat Jesus zijn eerste kom en de tweede kom heeft alle met hetzelfde te doen. Met den ziel van de redding van God voor zijn mensen. Jesus is gekomen om de versprechen van God te ervullen voor de zaligheid voor de ganze Welt und het eerste Mal. En ik geloof dat als Jezus zijn geboorte eerst kwam en als hij eerst zijn dienst aanvangen deed, hij heeft ons in de Kirchentijd nagebracht. En als Jezus eerst zegt aan den Schritt dat is vorig, wat meint dat het vorig is? Wils we zijn vandaag in de wereld, er zijn nog een deel dingen wat er nog niet vorig zijn. We zijn er zijn nog vele profetieën wat er nog fehlen te ervullen. Aber we weten dat Jezus, als hij als een kleine kind kwam in Bethlehem, en als hij eerst aan den Schritt sterven deed, hij weer de volkomene Lam Gottes. Deide wordt de zin van de wereld, wat we han beleefd, durch Anglauben en Gehoorzaam, hij heeft het ervuld. En na zijn dood, alles wat Jezus kon nu in de voorwaarts schicken, is de vrede. En dat is de vrede wanneer wat waar komt, dat hij kan al die wat aan geloven, dat hij kan het met hem metnemen in dat eeuwigheid nemen. Jezus zijn eerste kom wie een duimmuut. En over zijn tweede kom, dat wordt in herrlijkheid, in autoriteit kom. Dat wordt ganz wat anderes zijn. En want Jezus wordt waar kom, hij wordt niet Jezus van Nazareth zijn. Jezus wordt de König van alle Königen zijn. We weten dat Jezus, hij zegt, wanneer hij wordt waar kom, wordt hij geloven ving aan het Eden. We kunnen sehr hastig dat ändern. Wenn wir das Wort Gottes hören und wir glauben dort, dann wollen wir können sagen, ja, Herr Jesus, du warst glauben fing an Eden, wen ich glaube die. Und wir weten dass Jesus, der Worten kommen in den Titen und Stunden, wat wir nicht wollen weiten. Wir weten das Evangelium, der Wort weit breit verspreut. Und dass, wenn es erst in der ganzen Welt verspreut ist, dann wird er noch einmal kommen. Wir sehen in Apostelgeschichte, Kapitel 1, dat als Jezus met zijn Jünger eerst weer topje was, voor 40 deel, dan wordt hem opgenomen in Himmel nemen en de wagen de bedeigen hem. En de engelen zien te zijn Jünger, dat zelfs Jezus wat je zijn handen zijn opgegaan, der wordt kraak zo terugkomen. Aber een ding wat er wat anders zijn als het eerste Mal, als Jezus werd in Bethlehem geboren, er weer een stierntje wat even am kwam in Bethlehem. En dan kwam door een schwaar engel wat erop kwam, ze zongen en hadden dus een boodschap voor de hoorn wat dus op de wet wieren. En op in Judasbrief, kapitel 1, vers 14 en 15, zegt het dat de Heer dit jaar met 10.000 van zijn heiligen. En hij wordt komen om de richting uit te voeren hier op de wereld. Zo Jezus zijn eerste kom, dat we niet komen, omdat hij kan ons genade en barmhartigheid geven. En over Jezus zijn tweede kom, dat wordt hij wordt komen om het rechte te zijn, als natuurlijk, en hij wordt de schop en de kazen uiteenscheiden. En wanneer we aan dit denken, dan zijn we hier een ganz andere boodschap van de eerste tot de tweede. Aber van deel zijn we in de dag van genade, dat we kan Jezus aannemen en geloven aan dem en laten ons aanleiden van dem zijn juist. Wanneer we schwören in Himmel nennen, kom aan Jezus eerst wat vader kom, wat zijn er wat in Himmel wat zijn wat er anders is? We zijn dat in Offenbarung, kapitel 21, de eerste 2 versen, dat er wordt een nieuwe Himmel en een nieuwe Eden zijn. En wieder versen 3:8 zegt, er wordt een nieuwe volk zijn. We weten dat onze weiden, onze tronen, alles, dat wordt weggenomen zijn. En dat wordt alle anderen, dat wordt een andere soort mensen zijn. Die worden alle een nieuwe Körper hebben. We zijn wieder in vers 9:21, dat de lam zijn früh wordt de nieuw zijn, de nieuwe Jeruzalem. In vers 22, er wordt een nieuwe tempel. In versen 23-27 van Offenbarung 21, er wordt een nieuwe licht zijn. Wils, er wordt niet meer een zon en de maan zijn. Wils, God wordt de licht zijn. Da fehlt er nicht mehr an das oude Licht, was wir nu haben. Und schließlich in
Offenbarung 22, die eerste 7 versen, er wordt een nieuw paradijs en er wordt een riva leeuw van leven zijn en de boom van leven. Dat zijn alles de 7 dingen wat de Bijbel nog zijn, dat wat er wordt niet zijn. Maar er wordt een ding wat hier nog op jeden wordt zijn, Jezus wordt komen. Wir zijn in Offenbarung 22, in versen 8 tot 19, dat er wordt een laatste boodschap zijn voor ons. De vraag is, wanneer wordt de laatste boodschap komen? Wir weten, dat sei verschieden für Menschen. Hij in de laatste week of de laatste maand gehoord van een mens die er is in de eeuwigheid gestorven. Der is van hier weggenomen. Voor die mens is Jezus al gekommen. Voor die mens, der heeft al zijn laatste boodschap gehoord. Wieder, wir zijn in Offenbarung, dat zegt danach, dat dit danach in de laatste kapitel van de laatste verspreken en ook de laatste gebed. Dan is de vraag, heb ik van dir al gebed? Als van dir de laatste mal waar ik beden war. Ik weet dat dat niet correct de Weihnachtsboodschap wat wir immer hören. Aber dat is vielleicht een neue boodschap wat ons fehlen dat. Ja, dat is een sehr schöne boodschap, dat Jezus is als een kind geboren. Aber de vraag is, hebben we hem ook opgenomen? En werkelijk in hem geloven. Dat hij woont niet bloß in arme stal in Bethlehem, aber dat hij woont van der in ons harten. Dat we hem opgenomen en dat hij is ons scheinig in ons raden in ons harten. Ik glaube, het is wichtig, dat we gaan diesen Jezus. En dat we hem opgenomen. En wanneer we hem opgenomen, dan gaan we uit en we fashion veranderen. Omdat zij kan ook van dat leven die Herr Jezus kan te leren, zoals we dem kan. Innerlich im Harten. Dat is een sehr schöne boodschap. Dat Jezus is gekommen, ons vrij te maken van onze ene Sünden. Niet bloß van de Folge van de Sinn, dat we mochten, dat we doodsterven, aber dat we kan vrij zijn van de macht van de Sinn, dat we brug niet meer drinken, schmecken, en lehen en plunderen, al deze dingen. We kan vrij worden van al deze dingen, en dat we kan Menschen zijn wat een nieuw leven führen. En ik geloof, dat is een boodschap wat er werkelijk veel te hören. Jezus is de eerste Mal gekommen, dat we kan in Gods genade leven. En aber wanneer Jezus wordt wederkomt, den tweede Mal, dat is zum Rächen en zum Schäden. Dat rechtet en dat rechtet. Hast du al den Unterschied gemerkt? Hast du die Entscheidung gemerkt, als die was Jezus seine Schub zijn? Oder bist du noch immer eine Cause, wat je gedreven wordt van de Sünde? Ik wens van jou dat die kost deze Entscheidung merken und Jesus annehmen, und dat die kost de Frieden Gottes en de Freiheit Gottes dort beleben kann. Ich wünsche dir das in Jesus' Namen. Amen.